Ze zijn misschien net de jongste of de vlugste meer, maar ze zijn er, de 6 Canadese veteranen van onder andere de Royal Canadian Dragoons. 23 jaar na de bevrijding zijn ze waarom in Nederland. En dan komen de indrukwekkende verhalen van deze helden weer boppen. One of my last experiences with Holland was near that place. I got caught in the open shell fire, so I ran for a window, and I got partway through the window and the shell exploded and blew me the rest of the way in. So that was my last exciting thing for Holland at the time. De Canadezen zijn naar Friesland hellen terug de stichting Canadian Liberators om een eskdoorn te planten, oftewel een maple tree. Het is het symbool van Canada. Well, this is an honor today, very much of an honor. I've been back on 2-3 visits for anniversaries. We're with the same group here 3 years ago. Some of the people are still here. And we didn't get to plant a tree. Yeah, we did get to plant a tree. And they had a place called, it was a maple leaf garden. De 8 hier in eerste instantie, die komen zo en uiteindelijk bent er al rond een week 6 worden, omdat er nog 2 in het ziekenhuis lezen. Gelukkig Hollande beter dan de Holland wat we het hebben. Maar we gaan zijn, ja, met dit bijzondere hier, we hadden de nationale start van alle bevrijdingsfestivals in Lauwert dit hier op 4 mei. Ja, het zal een van de laatste keren wezen, maar we zeggen net meer, het is de laatste keer, want we weten nooit in 2020 of er toch nog een veteraan is. Je had krijgt ook in te sprutsen die misschien nog goed genoeg van gezondheid is om toch nog te ontvangen in Friesland, om uit de vrijheid te vieren en de dingen te betekenen die je stond binnen in de Tweede Wereldoorlog.